Zo, die zuren slaan op je longen. Zo, helemaal fucking stem slaan weg. Dat is koken, jongens, dat is koken. Ik ben Job Patinasserani, inmiddels chef-kok. En ik kook hier in een heel leuk restaurant op de Witte de Witstraat, Ballroom. Wat ga ik maken? Ik ga maken Captain's Dinner. En dat is een zeevaardersgerecht. En normaal gesproken is dat met vlees, gerookte spek, sausage, whatever. Maar ik maak hem vandaag met Oosterse scheldekreeft. Mijn moeder maakte dat vroeger altijd met verjaardagen. Dat was lekker makkelijk, want dan kon je ook al die bakken garnituren. Die kookte ze een pan rijst, deze lekker spekbakken en dingen. En dan kon iedereen lekker scheppen, een soort buffetje. En dat vond ik altijd heerlijk. In de Captain's Dinner gaan, kapucijnes. Ik heb hier een rode kool, een bloemkool, komkommertje, pepertje, venkel, rode ui en bleekselderij. Die ga ik dadelijk lekker allemaal grof opsnijden en dan maken we de pickles van. Ik heb hier komijn, kurkuma en chili flakes. Dan heb ik suiker, kruidnagels, een beetje nootmuskaat, venkelzaad heb ik hier. Ik heb hier gerookte paprika poeder. Hier een beetje sushi azijn, een beetje rode wijnazijn en zout. En dan heb ik nog die Oosterse scheldekreeft erbij. Deze mooie grote jongen. Maar we beginnen eerst met de zoetzuur. Specerijen. En de vijzel. Gooi ik in de pan. Die ga ik op de plaat zetten op het vuur. Ruikt heerlijk, hè? Dat is mooi, man. Kijk, nu gaat hij roken. Zie je? Nu komen al die smaken los. Ga je gewoon lekker die suiker erbij. Hopsakee. En dan blussen we hem af. De azijn. Een beetje sushi azijn. Pepertje. We gaan beginnen met de groenten. Dat is wat die zeevaarders vroeger deden op zee. Ze waren allemaal geconserveerde producten. Omdat natuurlijk alles verrot gaat op die boot. Gebruikten ze daar pickles, dingen op zuur. Mijn zoetzuur staat inmiddels te koken. Dus die zoetzuur knal ik er nu gewoon eroverheen. Nou ja, Captain's Dinner heet Captain's Dinner omdat het eigenlijk het gerecht was van de kapitein. Ik bedoel, iedereen at wel hetzelfde. Alleen de kapitein had dan wel dat tafelzuur of wel dat lekkere spek. Nou, we hebben hier die kapucijnes. Bloedmooie kapucijnes. Ze lijken net doperwten. Wat ik nu ga doen is het blancheren van de kapucijnes. Blancheren is kort koken in veel water. Een beetje zout erin. Even proeven of ze al een beetje beter gaar zijn. Dus nu haal ik ze ervan uit. Nou, dan koelen ze terug. En nu gaan we beginnen met de kreeft. Nou, dit is eigenlijk de beste kreeft die je kan krijgen. Dat doen Japanners een moord voor. En bij ons ligt het in de achtertuin. Kijk, dit is echt serieus een grote jongen. Het meest humane wat je nog kan doen is gewoon even een mes door zijn kop. Dan is hij in ieder geval al kapot. Nou jongen, dat was het dan hè. Als ik dadelijk aan die hemelpoort verschijn, dan moet ik minimaal nog langs 4000 Oosterse scheldekreeftjes. Die mij nog even aan bonken knippen. En dan ga ik zo op een brancard naar binnen. Maar voor die tijd is het mijn tijd. Hey, sorry man, sorry. Rest in peace. Nou, dan heb ik hier mijn kookwekker van 20.000 euro. Zetten we die op 4 minuten. Nog 2 minuten. Dus dan gaan we nog een sigaretje roken. Nou, de oven gaat af. Dan schep ik die kreeft. In die bak met ijs. Kijk, wat ik altijd mooi vind van kreeften, dat is dat panzer. Ik weet niet of je wel eens die film The Predator hebt gezien. Ja, dat hoofd van de Predator is net als dit. Oké, we gaan de kreeft slopen. Leggen we met zijn staart neer. En dan choppen we hem door de helft. Zo, dikke motherfucker zeg. Voor de vegetariër is dit echt een fucking horror show. Maar ja, dat maakt mij niet uit. Op de schaar. Eén keer zo en dan één keer altijd op deze kant. De kreeft gaan we nog even lekker door de knoflookboter halen op de plaat. Even laten smelten. Marineer je hem gewoon in de boter.
dat al die witte vlokken weg zijn. En dan leg je hem zo netjes terug in de schaal. Nou kijk, dan doe ik gewoon nog een keer lekker al die smaken over die kreeft heen. En dan zijn we nu op het punt gekomen dat we de kreeft gaan roken. Ik heb hier een ouderwetse rookoven. Ik heb hier chai thee. Daar zit zeg maar kruidnagelflavors aan. En ik heb honeybush thee. Ja, die gooi je als het ware in de bak. Ik doe maar een klein beetje rookmot erin. Omdat we maar heel licht gaan roken. Zet hem er gewoon op. En als we zo meteen die rook hier uit die kieren zien komen, dan moet je hem er eigenlijk al uithalen, want anders is het te laat en is die rook vaak te zwaar. Ja, die smaak is nu top. Nu is die licht gerookt, meer moet je er niet aan doen. Oké, we komen bij de kapucijners. Die gaan we gewoon alleen maar even glazeren. Klein likje ook van deze boter erin. Deze gaat op de plaat. Dan heb ik 2 minuten nodig om deze warm te krijgen en 2 minuten voor de kreeft. Oké, we zijn hier in de eindfase van ons gerecht. Dus we hebben hier lekker die pickles. Onze gerookte Oosterschelde kreeft. Kapucijners. Die serveren we er gewoon bij. Ik heb hier pangrattato. Dit is Italiaans broodkruim. In Italië mag je eigenlijk ook geen kaas op vis serveren. Daarom krijg je dan altijd een schep pangrattato erop. Dus die doen we er mooi bij. En altijd een klein beetje olijfolie. Ik heb hier ook nog een mooie kreeftengin erbij. Super lekker. Combineert hier lekker bij, dus die gaan we lekker drinken. Oké. Captain's Dinner met Oosterschelde kreeft. Eet smakelijk. Een beetje broodkruim. Cheers. So fucking lekker.